regio Quiché is de regio met het hoogste percentage Maya-bevolking in Guatemala. En het is ook de regio die het zwaarst heeft geleden onder de 30-jarige burgeroorlog, waarbij er genocide plaatsvond onder de Maya's. De kinderen van toen zijn de ouders van nu. En je ziet dat die oude oorlogstrauma's groot effect hebben op het gezinsleven. En ook al is de oorlog afgelopen, de positie van de Maya's is nog steeds niet verbeterd. Er zijn veel alleenstaande moeders met gemiddeld 6 tot 8 kinderen. En ze hebben helemaal de middelen niet om voor die kinderen te zorgen. Er is ontzettend veel alcoholmisbruik, met name onder moeders. Wat er in veel gevallen toe leidt dat die moeders de kinderen in de steek laten. Met het gezinsversterkende programma gaan we de thuissituatie van deze kinderen verbeteren. En voor de kinderen die verlaten zijn, gaan we een nieuw SOS kinderdorp bouwen. He estado caminando algunos terrenos aquí en esta población, pero cuando llegué a este terreno, algo me decía que aquí debía ser. Yo tengo más de 15 años trabajando en aldeas infantiles. Por eso es que he entendido de que las aldeas que debemos construir deben tener otro tipo de construcción y con otro tipo de característica, que en principio debería ser que las casas estén muy conectadas con la comunidad. Es importante para los niños la socialización con otras familias, que tenga esa naturalidad de vida, ¿no? Eso es muy importante, además de considerar sistemas de agua, sistemas de drenaje, las luces, la conexión telefónica, etc. Todos los servicios deberían ser considerados antes de la construcción. Lo ideal para nosotros es que sea aquí. Está cerca a la ciudad, cerca a todo. ¿Sí? In een van de bestaande kinderdorpen heb ik Rosa ontmoet. En Rosa is als baby in het ziekenhuis achtergelaten door haar moeder. Ze is nu 9 jaar oud, een van de beste leerlingen van haar klas. En ze is stapelgek op turnen, waarmee ze al 7 medailles in de wacht heeft gesleept. Dit is een schrijnend geval dat in Quiché helaas vaker voorkomt dat baby's al bij de geboorte door hun moeder worden achtergelaten. Deze kinderen willen we in het nieuwe kinderdorp een liefdevol thuis geven. Y ya que nosotras, ¿verdad?, como encargadas o responsables o madres SOS, podemos darle ese amor a los niños, entonces luchemos. Lo más importante es de que ellos puedan desarrollarse y ser parte de una sociedad y emocionalmente que estén sanos. Pues el derecho a los niños, por ejemplo, nacer, tener un nombre, tener un apellido, tener una familia y tener una buena educación.